wil naar de laatste zijn. There's nothing holding me back. Ja, ik uittrouw wel echt niet. Kou jij? Nee. Ik zie die niet. Dat heb je hem Ja. Oké. Dat is wat heb je hem. Nee. Deze liggen. Wat? Oké. Ik ga niet met jou complimenten geven. Dus ik wist dat je het doet nice. Ik heb het even één keer vanaf. Nee, maar nou. Niet één keer. Oh. Simpel dan niet. Oké. Heb je Eruit. dat smaak? Wat? Niet zeer uit, niet? Maar. This is not a rap. Oké, dat is hier onze opwarming. Oké, ik ga het. Slik die chappie. Ik ga niet slikken met termen snel. Oké, maar spoeg het uit. Ik eet het weer uit. Maak je die plat? Ook wel. Dat staat dus lekker wat goed in zakjes. Ja, man, dat is karakter. Maar, dat mag ik.